Nee, dit kleed is niet van mij. Dat is van, och, wie heet ze ook weer? Stien, van Stien Kromme. Ja, ik mag het uit in de kast kiezen. Vind je hem niet nostalgisch? Ik vind hem super nostalgisch, joh. Maar ja, zie terug, dat ook al vanaf mijn 14e jaar, joh. En dan nog maar alleen op zon en feestdag, joh. Zeg, maar vind je hem wel staan? Ja, pas op, en ik ken dat geen goed van de innerlijke kwaliteit. En daarbij, ik ben continu bezig met een vergelijkend warenonderzoek. Dus Stien en mij bijvoorbeeld? Ja, die andere twee dames doen ik ook in met, hè. Zeg, wat is dan de conclusie? Och, voorlopig scoort ze best wel goed, joh. Dank je. Ja, dit is wel pas een tussenrapport, hè. Die andere twee dames, Ellen en Meta. ja, die heb ik nog niet genoeg kunnen observeren, hè. Hoe zien ze trouwens? Die zitten in het bad, want de kloren kronkelde had nog een riaal toegeslagen. Een bad? Maar hier is toch geen bad? Ja, nee, sorry, ik bedoel in de koep. In de koep? Ja. In de koep? Hoe zie die koep dan? In de biekeuken. In de biekeuken? Nou, 2 deuren weer. Zitten die in de Adams even in de koep? In de koep, kop druk. Wat? En dat horen nu ook. Want die vrouwen, ja, die houden zich helemaal longen gekotst. Echt fris. Nee, dat horen toch niet. Nou, die inkoppertjes die stien nog in enige Vlaams zo. Ja. Zeg. Maar het wordt wel leef van dich, dat ze nog eikensworst gaan halen. Ik ken nog heel leefzeer, zeg. Moet dat fijn zijn voor die vrouw? Mijn vrouw? Zeg, ik vind dat zo schoon hè, van het platteland, Ja. dat men niet de trouw nog zo hoog in het vaandel staan. Ja, weet je wat het is? Ik ben reuze trouw, hè, maar ik heb geen vrouw. Sorry. Maar ik heb wel een vaan. Zeg, die nu zegt ik toch eens. Door best zo'n warm persoon door. En die andere twee, dat zijn zo'n koude tantes. Wie komt ze nou aan 2 van zo'n vriendinnen, joh? Ja, we verschillen ons ook heel veel. Ja? Ja. Ik bijvoorbeeld ben voor het behoud van de natuur. Oh, ja. Allen daarentegen, Ja. dat wil ieder groen stukje vol plekken met bungalows. Och, nee, dat is al niks. En Meta? Ja, dat meen. Och, dat Meta, dat is maar bezig met zijn boek wat nooit afkomt. Och. Ik houd het ook maar net 1 dag met ze vol, hè. Och, joh, maar nu wordt het toch langer, hè? Wat moet hier echt met ik 3 in den ene twijfelen? Nee. Stenen, die hebben een kamers beschikbaar gesteld. Oh, ja? We hebben nu eigenlijk 1 kamer. Voor 1 nacht. Och, ja. Maar luister, Ja. ik misschien vergeet langer. Och, du lieve God, ja, dat kan ik gewoon doen. Ja. Ja, zeker. Ja, zeker. Maar in wat voor een kamer sleepst u dan? Oh, dat is geweldig. Ik sloot me dan twijfelen, ja. Wat een ervaring. Och, weet je wat het is? Ja. Ik heb nog nooit in een twijfelaar gezien. Mogen ik de twijfelaar eens zien? Maar natuurlijk, kom maar mee. Oh. Zeg, maar dan moest ze me wel vertellen. Wat zijn die de bedgeheimen zo? Och, ik demonstreerde gewoon dat het gebeurt. Och, jong, verkeerde timing. Ja, dat niet, geloof ik. Wat dan? Ik weet niet, dat is gewoon in de koepels. Nee, nu niet op dit moment, hè. Nee, Anne en Meta zijn heel klaar. Ja, die zitten nog in kamers. Oké. Kijk, heb je die 2 in de koep gezien? Wie mensen? Heb je die in de koep gezien? Anne, Ja, zeker. Anne. Mama. Nou, zo gaat Suze niet aldag. Wat ging er toen in die koep? Je moest denken, hè, aan zo'n fijn oud mop over een pastoor die zich hout bestelde en zeepmelk kreeg. Het is eigenlijk ronken in de kop toen. Zeg die zuster, is hij naar de kusjes? Nee, ik heb getoest met haar. Oké. Zij zorgt nu voor het avondeten. En die is toen inkopen doen in het dorp. En ik ga nu naar de kusjes. Oh, de kusjes. Oh. Regen gaat toen maar gewoon naar de kusjes. Ik weet nog een leuke mop over kusjes. Och nee, die Ja. is niet zo ding van moppen. Jawel, ik ben gekkenbouwmoppen. Oh. Vertel. Met Stig, wat het verschil is tussen een kusje en een baby. Nee. Nou, dan hoop ik dat de moeder in de tijd dat wel geweten heeft. Waarom de bus niet leuk? Nee. Vertel. Nou, kijk. En een baby poep in de leier.
Mijn kuske leerdende. Ja, die is zo groot. Over poep gesproken. Hoe gauw door de kusjes, jongen. Oké, mag ik met? Met naar die beste. Ja, ik heb over de ganse wereld gereisd, maar ik heb nog nooit kusjes gekund. Oh, maar dat kind zo op mij oefenen. Oh, nee, klein, mag het? Ja, het is hier toch vlakbij. Maar pas op, er zal zich wat begaan. En ze daar ga ik er nou wel in de Ja. koe. Hé, Bram, leuk je gesproken te hebben. Ja. Leuk, ja. Hoi! Ja, leuk dat gesproken te hebben, joh. Je kan toen van mij krijgen met, joh. Laat mij maar alleen niet. Mama. Oh, wacht even nog. Of alleen. Ik heb wel liggen, maar geen vrouw. Hé, wacht eens, Brammetje. Jongen, boven. Daar liggen 2 pareltjes. Daar hebben ze voor een hoedsuikje. Stien, doe wat terug. Wat dus, doe je nog? Ja, Kreen is nog oude moer en dan moest ik op de zaak passen niet. Nou, ik ben terug, de kent gewoon. Wat best de kort af tegen, ik ben niet zo'n monster. Heb je dat tegen die gezegd? Ja, ik ben gewoon heel hier. Ja, vind je niet gek met al die flesje chloroquine gold? Ja, dat ook wel. Maar toch eigenlijk een bezonje voor dichtstien. Voor mij? Ja, want als ik naar dicht kijk en ik kijk naar die Canada's. Ja, nou, daar heb ik toch wel nog eens een kiekeur. Nou, dan sprungst u er toch wel echt bij uit, zeg. Doe best zo echt, ja. Doe best zo een en al. Ik weet niet wat ze tegen mij wil gaan zeggen, Bram. Ja. Maar wat ik tegen dich wil zeggen is dit. Ja, dat zeg ik het dan, hè. Nee, zeg doe het toch maar eens. Ja, maar waar wil je blijven? Die kano-dames. Nou, ik ben een en al... Natuur. Natuur? Ja, natuurlijk. Echt waar? Ja. En ook als ik een overal aan heb. Och, loes het nog niet zelf zonder dan overal. Ja, natuur dus. Ja. Ik ben gek op de natuur. En ook met vlinders en zo. Och, ja, die vlinders, hè. Ja, echt hoor. En hoe heb ze die dan? Och, overal, hè. Overal? Oh, en ook in die boek? Ja, och, je bent de boek. Ja. En dat heb ze alleen niet? Och, dat heb ik alleen maar bij die. Eerlijk? Ja. En dat heb ze niet bij die dames? Welke dames? Bij die kano-dames? Och, die Canada's kennen van mij. Ja? Och, die Canada's kennen van mij. Och. Ik ben het hier niet meer uitgekomen. Daar heb ik het kleinste kamertje gegeven. Die van dich heeft de mensen nog een venster open uit. Die verhuren tenminste nog een deur aan toe kan. Ik heb geen wasstoffen. Ik ook niet. En geen verwarming. Geen airco. Geen televisie. Geen telefoon. En dan dat bed van mij. Ja, niet eens een fatsoenlijk dekbed. Alleen maar vies dekkers. Ja, vettige potslommelen zijn het dan. Terwijl die van haar. Die van Lydia. Ja, die had het allemaal aan. En die is ook nog eens een keer veel groter. Ja, dat weet ik toch, dames. Want die kamer die is namelijk van mij. En dan ga ik nu eens her. En dan ga ik eens het kletjes van me klaarleggen voor u. Want zo kan je er natuurlijk niet bij blijven lopen, hè. En doe? Pas toe maar op dat het tuig niet doet de kop vallen. Oh. Ja. Nu weten we het nog niet waarom we weer het kleinste kamertje hebben gekregen. Ja, wat heeft die goos voor op mij? Ja, wat heeft dat minst wat ik niet heb? Ja, een kamer besproken. Wat? Ja, dit is een herbergie. En dat kent ze zo goed. Het Lily. Een kamer besproken, wanneer? Ja, precies weet ik het niet meer. Ik wil het weten. Wat een achterbakse trut, wanneer hoor dat? Ja, ik geloof een week geleden. Het wordt toevallig dat ik hier word. Wat? Ja, zo toevallig wordt het ook weer dat ik hier word. En is die toen... Is Lily toen niet geweest? Ja, Heb ik toen de kamer besproken? ja, die komen kamer boken, joh. Weet ze dat wel zeker? Toen hallucineert wel meer. Aha, moester. Ik vergis mich niet, want zo dik kom ik in voor u langs, zie je. De stiekemort. En maar waar heeft hij gekald, wie die hier was? Met hem of met haar? Ja, of met allebei? En zei ze ook wat ze komt doen? En wie lang dat ze zou blijven? Ja, hallo. We vragen dit, Gert. Vragen?
Dat liep wel een kruisverheuring. Wat kon je hier doen? Een kamerboken heb ik toch al gezegd. Zag je niet wat het hier van plan is? Zeker, we zussen me veraan dat ik gewoon een gesprek afloester. Du wil ze mich niet vertellen, hè? Nou, dat is volgens mij een van de groene maffia. Dat liegt toch zo onschuldig, maar ondertussen is het een konkeling. Bla bla bla, maar ondertussen. Verdient die goudgeld en al dat exotische rotzooi wat het zich met een hoes slept. Ik geloof dat hij het wil schrijven over de gebieden hier. Om die te beschermen met een projectontwikkelaars. Maar hoe heb ik het door? Die komt tegen het vaarwater, Ellen. Ja, luister, er zijn al eens enkele die mij in het vaarwater komen. Dat zorgt dat zich een vriendin van mij komt. Hoe is die? Met kring met. Woher? Ja, naar de oude moer. Kusjes knuffelen. Kippen kittelen en zo gaat. Is her? Ik ga ons de waarheid vertellen. Wil ze zo gewoon? Dat zou ik toch maar niet doen, want dan komt ze misschien op mijn 2 broers tegen en die zeggen dat ik het te knuffelen. Over die 2 broers wil ik dich nog wel eens goed horen. Ik ga me naar boven. Stien zou het zo'n skeletje voor dich klaarleggen. Nou, dat zal dan wel weer zo'n boerenkleed zijn. Maar goed, ik wou toch al even met z'n kallen. Het liet me nu namelijk degene van die 2 inboorlingen, wat hier een beetje daar tuikjes in hangen had. Zeker, dat is een gleuvig. Die wil de teukens allemaal zelf in de hand hebben, hè? Als ze me gaat wet. Ja. Och, meer te eindelijk alleen, mee. Al doe ik maar niks in die kop. Als toen een smissen, wat lig je met de kop? Dat weet ik. De kop is toevallig niet specialisme. En bij dich bespeur ik een verhoogde concentratie van de oxytocinespiegel. Dat ruik wel geleerd, zeg. Zeg, heb ze wel eens een hersenonderzoek laten doen? Oh ja. En is ook goed gekomen? Ja, en dat is zo bezunnen blijven, want ze trof hersens aan. En wat ze zachten nu, want dat is die niet hoog. Maar hebben ze nooit afwijkingen gevonden? Dat zijn van die broers. Hallucineert ze wel meer? Ik bedoel, ze wel meer dingen die er niet zijn. Nou, op dit moment, zijn er heel veel dingen die er wel zien, maar die ik niet zien. Maar met kan ik toch nu maar een kleed aan doen. Want wie heeft er dan ook zeggen of wie dat is? Dat geeft niet van onder tot boven op een prie op. Dat ga ik ook doen. Ja, nee. Maar nog één ding. Ja, Du hebt mich niet herkend, hè? wie bedoelt je? Du hebt mich niet herkend van vroeger. Ja, niet dat dat gek is, want die bestond toen al niet voor dich. Welke tijd? Nou, van Krijn weet ik nog dat er toen de tijd al mop op spaarde. Welke tijd? Ja, de verleden tijd. Dus toen zoals van hier zijn. Ik waar van hier, Bram Boterman. En Verleden tijd. daarom beste nog hier. Ja, kijk. Ik was niet verdwaald dat ze dat soms meent. Oh, ik weet niet. We wisten best, hè, maar de laatste die zijn er is over vertrokken, zeg. Ja, De krump, hè. de grote knal, hè. Wat doet daarvan, hè? Nou, dat wil studie de verkallen. Nee, wat kun je dat niet doen? Er valt ooit verleden tijd van maken. Hoor je dat, hè? Hoi, Gewoon eens op de frisse look, hè. typisch een geval van congenitale hyperthyreoïde. Maar, dan is het een lesie in de temporaalkwap. Bram heeft gewoon een kronkel in zijn kop. Trouwens, ik wilde je ook heel even vertellen, ik heb tegenboven nog een kletje klaargelegd. Eén van uzelf.
Tja, krijg terug geen kletjes. Ik hoop wel dat er een gebiedje past. We hebben niet hetzelfde figuur. Gelukkig niet, nee. Nou ja, gewoon in elk geval passen. Dus als ze ermee moeten doen, aan Mensje, Miedema. Du hebt ze me herkend. Ja, direct al. Ik heb geen lezie in mijn temperaal kwam. Je hebt niks gezegd. Ja, doe toch ook niet? Goh, Mensje is later Meta geworden. Ja, om Meta word ik in die grote stad uitgelachen. Nou, ik moet dan eens hartelijk lachen. Nou, kan ik het toch nu maar passen, hè? Meta Mensje. Maar wilt ze niks tegen mijn vriendinnen zeggen? Vriendinnen? Heb ze die dan? Oh ja, du bedoelt Ellen en Lidie. schaam ze dich er dan voor? Nee, maar ze zouden het niet begrijpen. Nou, maak dich maar geen zorg. Van mij zullen ze niks te horen. Allee. Dank je. Hoi, nou. Ik vroeg me wel af wat die kunt doen. Hoi. Hoi. Ik kom Bram tegen. Hij zag niks tegen me. Hij keek zo dat dwijs door me heen. Voor een snichthuisstien is de rand de kluts kwijt. Bram is al jaren de kluts kwijt. Ja, maar nu is het anders. Best zich nu al klaar? Klaar? Hoe met? Waar met vrucht er ook nog? Krijg potverdorie. Oh ja. Ja, weet ze, nu maar één cirkel, hè. En Lidie heeft die gelijk in beslag genomen. En nu huppelt die. Al die anderen de één kalmest en door de andere kalmest die stel door in en uit. En de oude vriend dan, hè? Oh, de huppelt zit achter die aan. Man. Kijk, nu wil ik dit toch eens even het vragen. Hebst u dich die vrouwlu eens te gooi bekeken? Ja, zeg. Ik ben Bram Boterbloem niet. Maar ik heb mijn ogen nog niet in de tas. Nee. En? Niks aan. Gewoon. 3 vrouwen. Hebst u niet eens herkend? Ja, natuurlijk wel. Die een, dat is Mensje Miedema van vroeger. Oh, dus toch? Nou, dat had ik nu niet van dich verwacht. Ja. Ken ik wat die ons niet kennen, Stien? Nou, dan ken ik er zogenaamd ook niet. Ik vind dat allemaal maar heel erg gek, hoor. Wat ga je doen? Ik ga eens naar het oude moer. En dan ga ik eens kijken wat zich daar allemaal afspeelt. Lief toe, Marie. Ja. Hoi, ja. Hoi. Zo, Rus. Eindelijk weer een stiel voor mijn moppen. Zo. Zo, eens even kijken. Zo, kijk eens het. Oh ja, dit is ook goed. Moest je horen, hè. Kom met 2 vrouwen, die komen in een café bedden. Zet de kastelein en dames, wat mogen het zijn? Zegt die één dame, die... Ik wil die kroeg kopen. Zo geeft die ja niet. Dus zo gaat dat niet. Die één vrouw, die zag... Je moet niet naar die een luisteren, maar naar die ander. Naar mij. Wieso dat? Du wilst de kroeg gaan niet kopen. Ik hoef de kroeg helemaal niet te kopen. Deze kroeg is net zo goed van mij en zo van hen dan. Wat is dat nu weer voor een kronkelberedenering? Nou, Ja, sorry hoor dames, maar zo geeft die mop gaat ons niet. nou, het is ook geen mop en het is geen kronkelredenering. Mijn man en zijn pap. Is dat een bastaard van die pap? Mijn man heeft vroeger hier in de kronkel gewerkt. Korte tijd, maar lang genoeg om zwanger te raken van zijn pap. Maar ja, Karel Kromme, dat was al getrouwd. En hou ook al 2 kinderen. Krijn en Stien. Stien en Krijn. Is dat waar? Mij komt een deel van de Kromme Kronkel toe. Nee, dat is niet waar. Maar ik ben die schoonzus, of die halfzuster van Steen en van Krie. Ja, dat zou natuurlijk wel gezellig zijn geweest, maar sorry. Ja, niks sorry. Kom op voor mijn rechten. Er zit een flinke kronkel in die rechten, mensen. Mensje? Ja, mensen. Ja, mensen. Ze hadden niet vroeger problemen met. Nou,
Wat voor een kronkel zou dat dan moeten zijn? Tja, Laat maar eens gaan. dat is allemaal nogal pijnlijk. Voor mij. Ja, kijk, ik doe best wel een halfzuster, maar niet van mij. Oh, best u van mijn aanhanger, pap? Dan deel ik alleen maar met Stien. Of is hij ook van een aanhanger, dan is dat ganse van mij hier. Nee, Ja, we sluiten een stoel met de kop te schuddelen. Karel Kromme is niet die vader. Du bent geen halfzuster van mij en ook niet van Stien. Oh nee, du bent een halfzuster van Rob Bottelbloem. Wij idioot hier de vorige kano aan het doen proberen. We hebben een goede kronkel moeten vastje. Tekkoes, echt niet zwemmen. Ja, in Krump kent hij helemaal niet meer zwemmen. Dat ze meenden dat er een geest in de grond zit. Ja, kop uit de mond, de mensen moet liggen. Ja, er zitten alle kamers bezat. Ja, maar kan je niet met hem naar boven? Ja, nou, hier, lekker nog een stoel. Nou, leg hem op. Deur door. En dat zou mijn halfbroer zijn. Ja, en meter, als dat doodgaat, hè, als dat doodgaat, mag Stig zijn begrafenis betalen. Die gaat nu dood. Ik ga hem tot leven wekken. Wie dat dan? Kennen die beter 1 en 2 bellen? Heb ze al een EHBO-diploma? Niet nodig. Ik heb dit dik genoeg op de televisie gezien. Ik kus hem tot leven. Het is mijn broer! Hou broer. Lekker een beetje. Geduld. Lidie, volgens mij best we het alweer aan het verpesten, hè? Oh, wij is hier de grootste pester. Wij hadden kapitaal verprutst. Ja, de hoed zijn je met bakkeleien en doorgaan met aaien malen. De kinderen gaan niks van lot mee. Oh, mispunt. Het staat niet al deze 10 shirt. Oh, aan mij zal het niet liggen. Ja, maar hij ligt hier wel nog steeds te liggen. Krijn, doe ook een schat. Ik ben geen manskerels. Mans kerels, het is toch maar één hoor. En de ene is mijn broer. Wat? Hou broer. En dat gaat niet voor redden. En de kijk troela, die bakst er ook niks van. Wat zie je? Dat sluit ook nooit zo. Zeg, Lidie, wie is het eigenlijk met onze kamer besteld? En niet ook. En dan heb de boom met de kronkel. Het lukt niet. Als wat gaat dat dan medicine gestudeerd? Die zou wel in een oefencursus in je bio hebben gehad. Stien, wat zal ik gaan doen? Ja, maar je staat niet toch niet om te springen? Jongens, kan ik beter gewoon een ambulance bellen? Ja, er is hier geen bereik. Ik heb nog wel een telefoonmachine. Ja, De mobieltjes. Ja, onze telefoon is afgesloten. Ja, op de boom van de kronkel. Ik hou mijn broer kunnen redden. hou broer. Maar zeg je maar, ze is nou gereanimeerd. Maar nu heeft er een hersenbeschadiging. Een onherstelbare hersenbeschadiging. Ik wil dit nog wel eens allemaal zien. Stop maar, Stien. Weg. Wieso? Laat niet maar eens. Vertrouwt ze mich niet? Niet waar, maar dat niet. Ja, ik heb wat Jij bent elke situatie uit te buiten. Maar nu, mijn beste vriend, is het mijn beurt voor de kust des levens. Zo. Zo, ja. Ik heb genoten. Doe gemeene stiekemer. Dat was een leven dat ik verzopen moet. Och mens, ik ga leven. Och, du kent van mij
Doe kijk van mij een... Het heb gekregen! Nee, joh! En een bol! Een ruitje voor de ganse tijd! Zo, dan gaan we weer eens even opfrissen. Dan heb ik hier ook even tijd voor een tasje koffie. Tot dan!